jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want het is nou Tomketijd. Ja. We weer nu het aan het brandweerauto kaboutje. Doet het al je wat oorzaken als de bedoeling weer. Nou ja, show maar. Ja. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krul in het heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. De brandwachtauto. Cornelia is in de tuin aan het werk. Romke en Tomke mij haar helpen. Bij het tuinhuisje stiet een kistje met reerde en gele blomkes. Jou mij maar een blomke, Tomke. Dan zet ik je in de groen. Ik toch een reerde. Die vind ik zo mooi. Cornelia zet het blomke vast in de modder. Zo. Maar ik nou een blomke ziekje, Cornelia? Een kiele? Dat maai wel van Cornelia. Ze zet het gele blomke een eindje verder naast de reerde van Tomke. Dan neemt Tomke weer een reerdblomke uit het kistje. En Romke weer een gele. Het wordt een hele lange riege. En dan binden de blomkes op. Zo, het kistje is leeg. Oh, je hebt mij geweldig geholpen, Tomke en Romke. Oh, de blomkes maakt nog wel wat water aan. Oors was ze net groeien. Cornelia helpt de tuinslang en dat de kraan hiepen. Heel voorzichtig spuit ze wat water op de reerde en gele blomkes. Ik wil spuitje, Cornelia. Dat klinkt heel goed, hè? Nou, doe dat maar. Maar dan help ik jij. Oh, ik naai uit, ik wil net klets worden. Maar het gaat hartstikke goed. Cornelia houdt de hand van Tomke vast. Alle blomkes krijgen een beetje water. En Romke bloedt droeg. Wat is dat, Cornelia? Ik hoor tuut, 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 tuut. Oh, dat is het lood van een brandwachtauto. Harkje, het komt dichterbij. Hij komt eraan. Hij komt eraan. Is het brand, Cornelia? Oh, dat weet ik net, Tomke. Ik zoek hier reekpoppen te huizen. Misschien binnen de man van de brandwacht wel aan het oefenen. De brandwachtauto vlucht voorbij. In de auto zit een paar man met een helm op. Een brandwachtauto had een hele lange slang en daar spuiten ze de brand mee uit. Dat had ik op het televisie jongen. Ja, en een lange ladder. Dan kiezen de meesten rijden die net nog uit de huis komen kennen. Cornelia gaat in de huis. Romke en Tomke bleven in de tuin. Ineen gaat het hekje hiepen. Tomke! Jana Joe rent de tuin in. Tomke, als de brandwachtauto ik jongen? Hij die van mooi man. Ja, en dan zie je een man in met een helm op. En als ik letter grut ben, dan word ik een brandwachtman. Dan spuit ik mijn hele grutte slang het vuur uit. Ja, en dan word ik brandwachtvrouw. En dan klim ik op een hele hege ladder om de meesten te redden. Ik weet wat. Ja, ik weet wat. We watchen dat wij brandwachtman en brandwachtvrouw binnen. Nou, ik vind het maar stom. Waar is je brandwachtauto dan? En je maakt het hier zo'n slang om uit te spuitje. Mijn trekker met de karren. Dat is de brandwachtauto. En wat laat je dan? Oh, dat is de tuinslang van Cornelia. Nou, dat is een prachtige brandspuit. Wat toe, Romke. Kroep dan maar in het tuinhuisje. Waarom? Ik wil hier dan net in het tuinhuisje. Het tuinhuisje zit in de brand. Ja, net echt vanzelfs. Nou, en wij zullen die redden. Nou, doe nou, Romke. Oké. Romke verstopt hem in het tuinhuisje. Tomke stapt op zijn trekkerke en Janne Joe zit in het karken met de tuinslang. Oh, de kant! We moeten naar de brand! Ik zie de brand nou! Het tuinhuisje zit in de brand! Oh, de kant! Er zit nog een hondje in! Ja, dat ben ik! Niet bang wezen, hondje! We zullen die redden! Spuitje, brandwachtvrouw!
Mevrouw, spuit je het vuur uit! Janne draait de kraan open. In spuit er een dikke straal wet uit de slangen. Janne schrikt. De slangen spuit het net op het tuinhuisje, maar op Cornelia. Het wetter dript uit haar mooie blomkenhoed in haar egen. Oh jee. Gauw doet ze de kraan uit. Wat zullen we nou beleven? Waarom spuit je in mij dwelter om hier? Wij winnen de brandwacht, Cornelia. Wij met de ronken redden. Wij spuiten de brand in het tuinhuisje uit. Ja, ik begreep het. Het is brandwachtman en vrouw, maar het is nog een heel soort oefening. Daarom moet ik de brand spuit maar gaan. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. Vies. Uw kat poept op een kattenbak, is knaap, atten dat kind. De kattenbak wordt vies, maar de vlier in de huis bloedskin. Ja. De tjerkendoor stiet hier. En dat joggen Pier en Marieke verzels. Ho, kist haast wel rieden wat ze dan doggen. Deur Iesjen. Maar ja, dan... Hoppa! Pier en Marieke joggenzoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krek leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Kloklieden. Hé Marieke, Marcien, de door van de toer stiet open. Wat voor toer? De Tjerkentoer. Zeg dan, zullen we vragen of wij er even in zijn maaien? Ja, leuk. Maar wat zou dat binnen wezen? Weet ik net. Maar er is vast in. Oost die door net open. Kom mee, misschien is het de koster wel. We vragen je het gewoon. Oké. Hallo? Volk? Is je er een? Hier is geen niet in. Dat kan zijpels, Jan. Poppen misschien. Kom maar, een eindje de trap op. Hallo? Mij even boppen komen? Zie jij dus net? Wie met de heger? Is er een? Is er een? Hallo? Er is geen hier in de toer. O, zie je die al lang jet? Maar waarom stiet die door dan hiepen? Je moet hier wezen, dat kind het oors. Lid dus maar weer naar boeten gaan. Nee, kom mee, begin naar boppen. Dan zorg wat wat erin is. En nou is me net. Ik wil de klokken worden, Sjen. Pier en Marieke klimmen de trap op en komen uit op een zouder. Daar waait een lange ladder naar een volgende zouder. Pier op nog eens. Volk! Maar er komt geen loot van boven. Voorzichtig klimmen ze bij de ladder omheen en door een loek komen ze uit op een tweede zouder. Maar Sjen, de klokken! Oh, wat een knoeten. Machtig, hé? Hé, sjoe, hier stiet de vlag, hek. Wat een lapen. Van de groene had ik het maar in gewone vlaggen. Maar maar snel eens, Jan. Zullen we hem uitsteken? Nee, dat is net wie het. Grapke. Hé, sjoe, Jere. Je kiest naar boeten, Sjen. Ja, jee. Oh, wat mooi. Wat kist je 4 cents is? Ik in een hoes, Sjen. Zo, daar. Ja. En Jim hoes. Ja, en het parkje. Oh, wat liek het dat nou maar liet. En daar, de flat van uw spaken.
Wat wie dat? Wat? Ik jij een bons. Het kwam van beneden. Pier, toch net zo akelig. Daar was me bang, meidje, hè? Nee. Ik jij er weer wat. Misschien weer te doorwol. Hallo? Hallo? Is daar iemand? Lid dus maar naar beneden gaan. Ik vind het net leuk meer. Pier en Marieke zullen gauw naar onderen. Maar bij de ledder tel is lastiger als omheen. Marieke dwaat net naar onderen te zien. En ze moet heel tijd maar de voeten vielen hoe vier of ze is. Oei. Oh. Als ze de laatste trap del gaan, zorgen ze dat de boeten door dicht zit. Pier hield goed jet. Op slot. Zit er op slot? Wie we nou opsluiten? Ben bang van al. Hier is ik net een orenuitgang. Wat nou? Waar dus in wij? Je niet weet dat wij zitten. Zie jij dus wel? Wacht je maar. Wij zitten Help! hier toe! Wij zitten opsluiten. Help! Hey! Help! Hey! Help! Hallo? Hey! Hey, hallo! Iedereen! Help! Hallo! Maar er is geen ien die te been jet. Ze roppen en boezen wat ze willen, maar het jouwt al je neer. Oh, wat maken we nou? Zitten we hier de hele nacht? Oh, Pier. Oh, komen we hier nou weer uit? Ik weet wat. De klokken. Klokken? Wat bedoelst? Wij leren de klokken. Dan zullen de koster wel denken dat er wat onhaan is. En dan komt er wel. Dan krijgen we op een kop. Ja, wat was het liever? Je zit een bleeuw vannacht of een lelijke koster? Maar hoe? Hier. Dit is het klokkentouw. Als we hier gaan loeken, begint de klok vanzelf te slaan. Pak beet en loeken maar. Wat keer dat zwier? Even tegelijk. Doe maar. 1, 2, 1, 2, 1. 2. Daar komt er al. In het dorp jaren de meesten verheerd op. De ene zocht op een klok, de oren zet de radio aan om te jaren of er alarm slaan wordt. Meesten bleven bij een staan. Vreeg je of er een begrafenis is of een preek in het kerken. Maar net één weet wat er aan de hoorn is. De koster die het krek om een boodschap is, die schrikt ik. Ze hut als een kind rint er weer om naar de toer. En als ze de deur open maakt, dan weet er even net wat er zocht. Het liekje wel twee been die ter aan het klokkentouw hing je. Krijg nou wat? Wat moet ik hier uit de klok leren? Wil je hem daar wel eens gauw mee ophouden? Ja, sorry, maar we zitten opsluiten. En geen jij dus. Je niet? Het hele dorp had je hem jet. Apenkoppen dat je hem binnen. Alles had je hem in ons stuur. Oh, de meesten een kluts kwijt, liet ze poppenwekker, hin van de leg. En op zijn mooist krijg ik de schuld ervan. Nou meidje dat je hem tussenkomen. Ik wil je hem hier net wegzien, begrepen? Als de beide band even letter bij Pier thuis het hiem oprinnen, stiet zijn memmeline door. Ha jongens, nou weet ik wat het te reden is. Ze gaan wel een kwartier lang de kerkenklokken let. Of hij hem ze net jet? We gaan ze net al in de jet. We gaan ze echt zien. Wat zoist? Je haast ik sjoen? Nou begreep ik er niet meer van. Ik leeuw, ik moet het dorp maar even zien. Ik ben wel zo nieuwsgierig. Je kan wel even op jezelf passen, net? Jawel, je. Dat kan wel heel goed. Nou hoi. Ja. Vaaien. Vaaien, maar de bezem over de vlier. Hij vaagt het alles kind, die liet zijn grote pier. Ja.
Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.